Is Maastricht AG Airport nog wel levensvatbaar? Dat is de vraag als er morgen in het provinciehuis wordt vergaderd over de toekomst van het vliegveld. Het gaat al jaren slecht. Laten we even kijken naar de ambities die 3 jaar geleden zijn uitgesproken en wat er tot nu toe van terecht is gekomen. Het aantal mensen dat ernstige overlast van het vliegveld ondervindt zou dit jaar teruggebracht moeten zijn tot maximaal 5600. Dat is gelukt omdat er weinig wordt gevlogen. En dat is nou ook meteen het probleem, want het aantal passagiers blijft ver achter bij de ambities. En dat geldt ook voor het vrachtverkeer. En dat zou nou juist het meeste geld moeten opleveren. Ook voor het vliegveld zelf zijn de cijfers teleurstellend. We blijven achter op de prognoses die we destijds hebben afgegeven, dat klopt. Ja, dat klopt. Hoe komt dat? Ja, er zijn meerdere redenen voor. Ik denk dat één belangrijke reden is, het viel toch tegen nadat we 8 weken dicht zijn geweest met de baanrenovatie. We hadden gedacht, toen zijn gewoon klanten weggebleven waarvan we hadden gedacht dat ze wel terug zouden komen. Dus de ontwikkelingen die daarvoor waren ingezet, die hebben niet doorgezet na de baanrenovatie. En dat geldt voor vracht, maar dat geldt ook wel voor passagiers. We gaan naar verslaggever Jos van den Broek. Hij is in Beek. Jos, het gaat dus al jaren slecht. Hoe komt dat nou? Ja, Jolien, er zijn veel tegenvallers. De moordende concurrentie van het vliegveld in Luik, hier enkele tientallen kilometers verderop. Dan hebben we de problemen met de landingsbaan. Die is 2750 meter, maar mag maar voor 2500 meter gebruikt worden. Dat betekent dat vrachttoestellen eigenlijk minder zwaar beladen kunnen zijn en minder ver weg kunnen vliegen. En tot slot hebben we natuurlijk ook te maken met de prijsvechters Ryanair en Corendon, die dit jaar zijn vertrokken. Ja, al met al ziet het er niet fraai uit. Ja, en ook in het gouvernement is er nu dus steeds meer kritiek te horen. Ja, de kritiek neemt toe, vooral van de oppositie natuurlijk. De grootste oppositiepartij, de PVV, ja, die gaat morgen pleiten voor een exit-strategie. De provincie is groot aandeelhouder en ze zeggen eigenlijk, het vliegveld hoeft niet dicht, maar kunnen wij iets verzinnen of iets doen waardoor het risico niet in het provinciehuis ligt en waardoor er niet ieder jaar vele miljoenen euro's bij gelapt moeten worden om het vliegveld hier in de lucht te houden. Ja, als het zo slecht gaat, al jarenlang, dan zou je kunnen zeggen, waarom is sluiting geen optie? Ja, dat discussiepunt wordt zoveel mogelijk vermeden. Je kunt zeggen, ja, sluiting kost vele honderden miljoenen euro's. Doorgaan met verlies ieder jaar kost uiteindelijk ook vele honderden miljoenen euro's. Dus het is eigenlijk een soort keuze uit 2 kwaden. Ondertussen blijft de gedeputeerde Stefan Sartijn optimistisch, maar ook bij het vliegveld zelf zien ze perspectief en ze zien dat het de komende jaren toch echt beter zal gaan. In de vracht laten we wel duidelijke stijging zien ten opzichte van dezelfde periode vorig jaar. Dus ja, we blijven achter op wat we hebben, wat de forecast was. Maar we laten wel echt een toename zien in de vracht. Tegelijkertijd hebben we nog nooit een portfolio gehad wat zo gevuld was met airlines die aangeven interesse te hebben om vanaf MAA te willen gaan vliegen. Dus ja, dat moet de komende maanden moet dat zichtbaar zijn in zeker een verdere toename van het aantal van het vrachtvolume. Ja, dat was de woordvoerder van het vliegveld. Morgen vroeg om 10 uur begint de vergadering in het provinciehuis. En dan zal de gedeputeerde alle statenleden bijpraten over de laatste stand van zaken.